gesprek tussen de provincie en de staatssecretaris over de marinierskazerne en Capelle heeft een nieuwe tijdelijke burgemeester. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Pittig, zo noemde staatssecretaris Visser van Defensie het gesprek dat zij maandag had met de provincie Zeeland en de gemeente Vlissingen over de marinierskazerne. De Zeeuwse bestuurders willen van geen wijken weten, die kazerne moet er gewoon komen. Het Abdijplein in Middelburg vanochtend. Staatssecretaris Visser van Defensie had wat uit te leggen aan de Zeeuwse bestuurders. Die waren woedend nadat vorige week was uitgelekt dat het kabinet overweegt om toch geen nieuwe marinierskazerne in Vlissingen te bouwen. Mevrouw Visser, goedemorgen. Hoe gaat u dit gesprek in? Ik ga eerst eens gewoon even rustig in gesprek en luisteren. Verwacht u veel boze gezichten? Ja, dat denk ik wel. Maar ik snap dat ook, dus ik ga rustig het gesprek aan. Dat gesprek duurde ongeveer een uur en vond plaats achter gesloten deuren. Inzet was de marinierskazerne. Zeeland wil dat Den Haag zich houdt aan het besluit uit 2012 om de kazerne te verhuizen van Doorn naar Vlissingen. Den Haag heeft een dilemma. Aan de ene kant zijn er de afspraken met Zeeland, maar aan de andere kant willen de mariniers helemaal niet naar Vlissingen en dreigt het korps leeg te lopen. Die twee standpunten stonden vandaag nog steeds lijnrecht tegenover elkaar, bleek na afloop. Het was een pittig gesprek waarbij ook de bestuurders van Zeeland, zowel de provincie als de gemeente Vlissingen, nadrukkelijk hun ongenoegen ook hebben uitgesproken. En ik denk dat dat ook terecht is en dat begrijp ik ook goed. We hebben een gesprek gehad over vertrouwen, dat hadden we ook aangekondigd. Dat is natuurlijk een gesprek wat niet leuk is, maar we hebben wel wederzijds kunnen kennis nemen van wederzijdse standpunten. Wat Zeeland enorm stoorde was dat er na geruchten over het afblazen van de verhuizing opeens geen communicatie met Den Haag meer mogelijk was. We hebben daar ons ongenoegen over uitgesproken. Dus in die zin was dat een vrij cool gesprek. En heeft ze gezegd, ja, sorry dat het zo gegaan is? Zeker. Dat is inderdaad het geval, ja. Is het vertrouwen wel hersteld? Dat moet blijken. Dus samenvattend, eigenlijk is er nog niks besloten. We weten nog niet of die marinierskazerne er nu wel of niet komt, maar er wordt verder gepraat. Precies. Want volgende week is er weer een gesprek tussen het ministerie van Defensie en Zeeland. Waar precies en wie er met elkaar praten is nu nog onbekend. En als het aan D66 in Provinciale Staten ligt, krijgt Zeeland een compensatie van 2 miljard euro als de marinierskazerne niet naar onze provincie komt. Een enorm bedrag, maar wel een realistisch bedrag, volgens de fractievoorzitter van D66 in Zeeland, Ton Veraert. Zeeland stelt dat mariniers en hun gezinnen in Zeeland goed zijn voor 28 miljoen euro per jaar, als ze hier wonen, werken en recreëren. Ton Veraert gaat ervan uit dat de marinierskazerne in Zeeland minstens 40 jaar open zou blijven. Als de kazerne dus niet komt, is dat al snel 1,1 miljard euro aan gemiste inkomsten. Tel daar dan de inflatie bij op, de vertraging van de afgelopen jaren en de enorme investeringen die Zeeland al deed voor het terrein. En je komt in totaal uit op zo'n 2 miljard euro. We hebben het over 2000 mariniers. Dat is eigenlijk vergelijkbaar met de komst van Dow Chemical begin jaren 60 naar Terneuzen. Als je nu kijkt, laten we zeggen 50 jaar, 60 jaar verder, wat dat heeft betekend voor de economie van de regio, dan praat je echt over gigantische effecten. En dan ben ik niet bang om het te hebben over miljarden. En volgens vicepremier Hugo de Jonge is de compensatie, zoals D66 die voorstelt, onrealistisch. De Jonge erkent dat het afblazen van de verhuizing naar Vlissingen grote gevolgen heeft voor Zeeland en verwacht daar op een goede manier met Zeeland uit te komen als er wordt besloten de mariniers niet naar Zeeland te verhuizen. Zeeuws-Vlaamse middelbare scholieren krijgen vanaf nu les op afstand. Vanaf 1 locatie geeft een docent les en op de 2 andere locaties volgen leerlingen die les via een videoverbinding. Dat gebeurt bij vakken waar te weinig leerlingen voor zijn om een klas mee te vullen. De 3 Zeeuws-Vlaamse middelbare scholen hopen hiermee alle vakken te kunnen blijven aanbieden. Zo ziet zo'n videoklas eruit. Goedemiddag iedereen. Welkom Olsburg, welkom Terneuzen, welkom Hulst. Hier in Hulst staat de docent voor de klas. Maar in Oostburg en Terneuzen is er niemand te zien. Deze leerlingen volgen de les wiskunde via een videoverbinding. Het was natuurlijk wel een beetje anders wennen. Ik vond het wel vooral heel speciaal. Ik vond wel dat het af en toe moeilijk was om met de verschillende schermen bij te kunnen houden. Je bent heel erg gewend dat er echt een docent voor de klas staat die alles uitlegt, die door het lokaal loopt. Maar het is wel handig en de uitleg was zeer duidelijk. De geluidskwaliteit was verrassend goed. Papa hangt de was buiten aan de waslijn.
En hij wil zo min mogelijk wasknijpers gebruiken. Hoeveel wasknijpers zal ik hebben voor 5 handdoeken? We gaan even naar Oostburg. Janneke? 6, inderdaad. Dus het is telkens 1 wasknijper meer. Ik begin nu met een proeflesje wiskunde. Het idee van dit jaar, we zitten in een soort pilotfase, is dat een aantal collega's dat ook voor andere vakken, ik denk aan Latijn-Grieks en AREX, kunnen dat ook gaan uitproberen. De testfase is vooral bedoeld om te kijken of het systeem goed werkt zoals het bedacht is. In elk lokaal hangen 4 schermen waarop de docent en leerlingen op de locaties te zien zijn. Overal staat ook een smartboard waarop precies te volgen is wat de docent doet. En dan hebben de leerlingen ook allemaal nog een laptop waarmee ze snel opdrachten kunnen versturen naar de leraar. Die zegt 4 en Teun, die zegt ook 4. Nou, over alles is heel bewust nagedacht. Zelfs over de grootte van de tafels voor de leerlingen. Dat ze dus als ze hun laptop gebruiken, dat ze ook nog plaats hebben om hun boeken neer te leggen en om te schrijven. Niet te veel tafels. Dus kleinere groepjes. We gaan dit natuurlijk niet doen met 3 keer 30 leerlingen. Dus dit is echt bedoeld voor kleinere groepen daar, waar bijvoorbeeld maar 1 of 2 leerlingen het vak willen volgen. Ik heb zelf ook wel eens gehad dat ik een half jaar geen les heb gehad of zo. En dan dat ik heel erg veel moest inhalen. Dus op deze manier zou het wel opgelost zijn, zeg maar. Ik kan snappen dat het voor sommige mensen wel heel fijn is om toch bijvoorbeeld nog een extra vak te kunnen kiezen waar niet zoveel animo voor is. Ik heb zelf ook wel de ervaring gehad dat ik een vak niet kon volgen. Dus het zou wel echt heel handig zijn. Jongens, meisjes, wat denken jullie? Hiermee hopen de 3 middelbare scholen in Zeeuws-Vlaanderen een oplossing te hebben gevonden om op alle scholen alle vakken te kunnen blijven geven. Ja, perfect. De wet moet gewijzigd worden om de kerncentrale van Borselen langer open te kunnen houden. Nu is er een bepaling in de wet dat verzoeken tot het langer openhouden van de centrale niet meer worden behandeld. Die oproep doet de directeur van de centrale, Carlo Wolters, in de Volkskrant. Het is de bedoeling dat de kerncentrale in 2033 de deuren sluit. Maar volgens de directeur kan de centrale nog makkelijk zo'n 10 tot 20 jaar langer mee. Volgens Wolters kan de centrale een belangrijke bijdrage leveren aan het halen van de klimaatdoelen, omdat het geen CO2 uitstoot. En automobilisten die een bezoek willen brengen aan Gent moeten zich vanaf nu registreren. De binnenstad is namelijk een lage emissiezone geworden en daarom zijn de meest vervuilende auto's niet meer welkom. En om dat te kunnen handhaven, moeten alle auto's zijn geregistreerd bij de Vlaamse stad. Omdat het systeem in Vlaanderen zo in elkaar zit, dat wij wel gegevens krijgen van Belgische wagens, maar niet vanuit het buitenland. Vandaar die noodzaak om altijd toch vooraf te registreren. En dat kan via de site van de stad Gent en is gratis. Automobilisten die niet staan geregistreerd riskeren een boete van €150. Gent is overigens niet de eerste Vlaamse stad met zo'n zone. Antwerpen heeft er al langer een, maar daar moet je je niet voor registreren. Deze man gaat de uitdaging aan. Hij wordt voorlopig burgemeester in Capelle. Fons Naterop, 63 jaar oud. Hiervoor was hij burgemeester in Boxtel en Aalburg. Capelle zoekt al sinds 2017 naar een nieuwe burgemeester. Maar 2 sollicitatierondes en 40 kandidaten later is de gemeente nog geen steek verder. Pas over een jaar wordt er weer gezocht naar een echte burgemeester en geen waarnemer. De politie kan aan de slag met 38 nieuwe tips over de vermoorde vrouw in Westdorpen. De tips kwamen binnen na de uitzending van Opsporing Verzocht, waarin ook in het Frans bekend werd gemaakt dat er een beloning van €15.000 is voor degene met de gouden tip. Na 7 maanden is nog altijd niet duidelijk wie de vrouw is die dood werd gevonden vlakbij de Belgische grens. Iedere woensdag is het al jaren vaste prik in Domburg. Dan trekt er een bonte stoet bejaarden door het dorp. In rolstoel. Het aantal ouderen en vrijwilligers neemt steeds verder toe. Dit is vrijwel wekelijks het beeld in Domburg. Bewoners van zorgcentrum Simnia gaan in optocht de hort op. En naar dit moment wordt uitgekeken. Lekker frisse lucht en ik ben het zo gewend om altijd nog buiten te zijn. En nou ja, nu zit ik natuurlijk hele dagen binnen. En ik vind het heerlijk dat mijn vrouw met me wil lopen. Nou, plezierig. Het is alleen een beetje koud op het ogenblik. Hier wordt buitenlucht opgesnoven, vitamine D aangemaakt, gelachen en vooral bijgekletst. Over kleinkinderen, de kinderen, over de mooie tuinen. Wat dan men onderweg zien met bloemetjes en... Zoveel wandelvrijwilligers als hier is voor menig zorginstelling iets om jaloers op te zijn. En ze worden dan ook gekoesterd.
Als al deze vrijwilligers op de woensdagochtend hier niet zouden komen, dan zouden wij deze wandelingen niet kunnen maken. De mensen zouden dan veel te veel binnen zitten. En ondanks de kou, regen gaan we niet lopen, dan gaan we altijd op pad om een rondje te doen. En de vrijwilligers zelf, die genieten net zo van dit wekelijkse uitstapje. Ja, die doet de mensen er plezier mee. En als je de mensen er plezier doet, dan word je zelf ook vrolijk. Hè? Het buiten zijn en de gezelligheid met de bewoners en de vrijwilligers. En wat betekent het voor u? Afleiding. Ik ben sinds kort alleen. Mijn man is vorig jaar overleden. En ik werk in de zorg nu ook, maar dat niet hier. En dit is dan mijn vrijwilligerswerk. Dus ja, het is heel fijn met die mensen. Voor hun, maar voor mij ook. Je hebt een hele nuttige bezigheid. Adrie en ik zijn 2 handen op 1 buik. Adrie wil alleen maar met mij wandelen. Is dat zo? Ja, maar als ik heel moe ben, dan wil Adrie me ook duwen, hoor. Zo is het dan ook weer. Ja. Zo'n 100 Zeeuwse basisscholen waren donderdag en vrijdag dicht. Leraren staakten opnieuw voor meer geld voor het onderwijs om onder meer het lerarentekort mee op te lossen. Honderden leraren die staakten kwamen op een manifestatie in Middelburg af. 200 tot 300 leraren hebben zich na een tocht door de binnenstad van Middelburg verzameld op het Abdijplein. Daar is een manifestatie, worden ze toegesproken en zullen ze nogmaals hun eisen kracht bijzetten. Doe wat structureels aan het lerarentekort en de werkdruk in het onderwijs. Onderwijs is de hoeksteen van de samenleving. En ik vind dat we daar met z'n allen voor moeten gaan. Mag ik een applaus voor Ellen? Er zijn veel te weinig onderwijzers. Als er iemand ziek is, dan is er vaak geen vervanging. En ja, worden kinderen of naar huis gestuurd of over klassen verdeeld. En als het zo doorgaat, dan wordt het alleen maar erger. En hebben kinderen dadelijk misschien maar 4 dagen per week school. Dat zagen we natuurlijk ook in de grote steden al. Extra geld is er al gekomen, 4,5% salarisstijging, 460 miljoen euro vanuit het kabinet extra geld. En dan is het nog niet genoeg. Nee, dat moet eigenlijk gewoon structureel komen. Er is veel te weinig geïnvesteerd in onze jeugd en onze jeugd is de toekomst. Maar niet op alle Zeeuwse scholen werd vandaag gestaakt. Goedemorgen. Ongeveer de helft van de basisscholen is dicht, maar er zijn ook scholen die voor een deel geopend zijn. Kom. Veel plezier vandaag. Ga je mee? Gaan wij naar huis? Ezra zit vandaag op school, is morgen vrij. En Evie gaat vandaag mee naar huis en die moet morgen naar school. Dus jij mag gewoon lekker thuis blijven vandaag? Ja. En vind je dat leuk wel eens een keer zonder je broertje? Ja, hij is meestal een beetje vervelend. De Prinses Beatrix School in Goes is zo'n verdeelde school. De school is open, maar in 2 klassen staken de leraren wel. En daar blijft dus het licht uit. Bij de vorige stakingen was het zo dat de meerderheid van het team grotendeels voor staken was. Dit keer is het juist andersom. Het merendeel wil niet staken. En daarom hebben de meeste groepen wel les, maar zijn er 2 groepen die geen les hebben. Wat gaan we vandaag doen? We gaan beginnen met godsdienst. Ik heb eerder wel gestaakt en ook heel gemotiveerd, omdat de werkdruk behoorlijk toegenomen is in het onderwijs. Maar omdat minister Slop, zoals hij ook aangegeven heeft, geld toegezegd heeft, denk ik dat het op dit moment niet het juiste moment is om weer te gaan staken. Voor het eerst wordt er nu 2 dagen gestaakt. Morgen dus ook. Voor ouders levert dat vaak wat gepuzzel op met vrije dagen. Maar zo'n extra dagje met je kind is ook wel fijn. Ja, is zeker leuk. En ik kijk er ook wel naar uit morgen een dagje alleen met mijn zoon. Dus even quality time 1 op 1. Ja. En leraren van basisschool De Zevensprong in Krabbendijken staakten niet mee met hun collega's de afgelopen 2 dagen. Maar ze gaven ook geen les. In plaats daarvan lieten ze de leerlingen meedenken over de toekomst van het onderwijs. Ik denk dat het vooral belangrijk is dat we de kinderen wel vertellen dat het eigenlijk ook wel om hun gaat. Dus om het onderwijs van de toekomst zou je kunnen zeggen. Want stel je voor, we hebben over 10 jaar bijna geen leerkrachten meer. Hoe gaan we het dan oplossen? Volgens de leerlingen zou een robot voor de klas uitkomst bieden en moet de lerarenopleiding korter worden gemaakt, zodat leraren sneller voor de klas kunnen staan. En waar veel Zeeuwse kinderen niet naar school konden, betekende dat niet dat ze thuis moesten blijven zitten. Zo organiseerde hockeyclub Walcheren een dag vol met spelletjes en hockey natuurlijk. We hebben geen geld, maar we gaan heel snel. Hey!
Wij organiseren een stakingsdag voor de kinderen, leden van onze hockeyclub die vandaag niet naar school gaan. Maar ook vriendjes en vriendinnetjes. Ik vind het ook wel goed dat ze iets hebben gedaan als je niet naar school moet. Dat ze dan dit hebben geregeld. Ik vind het leuk omdat ik dan niet hoef te rekenen en zo. Maar ik vind het ook weer niet leuk, want dan heb ik mijn juf niet gezien. Kijk, voor ouders is het al leuk dat ze een dag hier op de club kunnen zijn. Ze vinden het leuk, het is een sport die ze doen. Maar ook voor degenen die niet hockeyen is het leuk om een kennismaking te hebben met deze sport. En ze zijn weer gewoon een dag lekker aan het sporten en dat is het belangrijkste. Na jaren gesteggel is het Verenigd Koninkrijk dan toch echt uit de Europese Unie gestapt. Ook in Zeeland zijn hier de afgelopen periode al voorbereidingen voor getroffen. Zo zijn er in de haven parkeerterreinen gecreëerd voor vrachtwagens en ook de douane heeft maatregelen genomen. Extra personeel moet alles in goede banen leiden. In lijn met het kabinetsstandpunt zal de douane Nederland zich blijven voorbereiden op een uittreding van het Verenigd Koninkrijk zonder handelsovereenkomst. Maar ook in het geval dat er een handelsovereenkomst toch wordt gesloten, zullen er altijd douaneformaliteiten bij het goederenverkeer tussen de EU en het Verenigd Koninkrijk moeten plaatsvinden. Afhankelijk van de komende onderhandelingen kan dat dus meer werk betekenen. Daarom is er, ook voor de Zeeuwse haven, ingezet op extra mankracht. Ja, ook de capaciteit in Zeeland is toegenomen. Elke regio van de douane kent straks na de uittreding van het Verenigd Koninkrijk extra werkzaamheden. En met het oog op die extra werkzaamheden zijn onder andere voor de havens van Vlissingen en Terneuzen ruim 30 extra douaniers geworven bovenop de bestaande capaciteit. In totaal zijn er nu landelijk 5500 douaniers. Naast nieuwe medewerkers zijn er ook veel nieuwe spullen aangeschaft. Allemaal vanwege de Brexit en dat brengt een kostenplaatje met zich mee. In totaal zal dat gaan oplopen tot 78 miljoen euro ongeveer op jaarbasis. En we kunnen dat voor de Zeeuwse havens niet specifiek uitsplitsen, omdat we te maken hebben met allerlei landelijk aan te schaffen middelen, zoals een mobiele scan. En ook landelijke dienstonderdelen, zoals een laboratorium, dat zal worden uitgebreid. In Vlissingen mag met oud en nieuw geen vuurwerk meer worden afgestoken door particulieren. Dat heeft de gemeenteraad besloten. Er komt een totaalverbod en dat is strenger dan het landelijke verbod op vuurpijlen en knalvuurwerk. De Vlissingers reageren gemengd. Dat vind ik hartstikke goed en dat maakt de straten ook schoon en veiliger. Ik vind het zonde, ik vind het heel zonde voor het vuurwerk. Voor mij mag het afgeschaft worden. Het totaalverbod vind ik niet zo leuk, maar enkel het knallen en het vuurpijlen gebeuren weg, dat zou ik wel op prijs stellen. Ik vind veel te veel ongelukken en ik vind er niks aan. Ik denk dat ze vragen om ellende, maar dan krijgen er nog meer illegaal vuurwerk over de vloer. Vlissingen wil wel dat er in verschillende wijken vuurwerkshows worden gehouden. En zo zijn we weer bij zaterdag en helemaal bijgepraat. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site en app. En voor nu nog een fijne avond.